Welcome, Waterman mensen. This is May. So, dames en heren, het is wel wat this May. Hoe? So, Waterman mensen, wat hebben wij hier in May? Nou, we hebben de energie van een deceptive groep van mensen. Ik zweer het. Je komt achter je vijand. Je gaat even weten wie je vijand is. Heel veel van jullie gaat achterkomen dat in een bank financial institution dat er waren mensen dat zit een grote spelletje in orde voor geld te verdienen en hoe ze geld krijgen. Dat komt allemaal op. Mensen is nou van op de hoogte. Some sort of a dishonorable faulty spelletje that was creëerd. Dames en heren, we gaan even kijken. Nou, in de voorfront, wat we zien is iemand in service, oké? En de energie van de maand is over despondency. En is dat je moet echt goed kijken. Je moet uitkijken in deze maand. Omdat zoveel dingen gebeurt rond jou. Despondency is de naam van de game, oké? Echt goed kijken wat speelt, wat gebeurt rond jou. Omdat this is de maand waar je hebt despondency, especially jullie vrouw, mensen dat moeten werken, met kinderen, accountancy, mensen dat hebben family en werkleven en dat soort dingen, wordt despondency, omdat heel veel gaat around jou gebeurt in deze maand. Nou, wees voorzichtig voor een stiermaak of steenbokman. Whoever deze stiermaak of steenbokman is, samen met een ram, leeuw of boodschatter jong vrouw. Deze jong vrouw is een ram, leeuw of boodschatter. Deze twee mensen werken in dienst. Sommige van jullie, this is a bank financial institution person, en sommige van jullie, it is a boss that is a Pisces, Cancer, Scorpion. Now, as you see, deze person work in service, does it have mee te maken met je werk? Let hierop, omdat sommige van jullie, deze bank manager of deze person dat werkt met een bank financial institution wordt opgepakt omdat deze person probeert geld te geven aan iemand anders en het is nou boven water gekomen. Heel veel van jullie dat is in een relatie met een jong visgrave of scorpion. Wees voorzichtig omdat deze person werkt met zwarte magie, trick, whatever you noem het. Okay, is een jong Pisces, visgrave of scorpion person work met zwarte magie om haar problemen over te komen. Maar ik zie dat sommige van jullie Waterman mensen gaat zeggen, ja, het maakt niet uit wat je werkt met de kleine dame, maar het gaat niet lukken wat je gaat creëren. Dus heel veel van jullie Waterman mensen komen achter dat een jong visgrave of scorpion person hebben en werk met zwarte magie. En je bent van op de hoogte en je gaat hier even recognizen door mail, e-mail, informatie om te zien hoe deze jong visgrave of scorpion komt met heel veel geld is omdat ze gebruikt zwarte magie om mannen te pakken en mannen te manipuleren. En dat is hoe ze komen op met heel veel geld en hoe zij samen met de stiermaak of steenbogen en een ram, leeuw of boodschatter a criminal offense gecreëerd en een bank financial institution. Dus heel veel van jullie gaat achterkomen en recognize dat een jong stiermaak of steenbokman in een bank financial institution werkt samen met een visgrave of scorpionetje person om geld te krijgen en te verdienen. Nou, aan eind komt hier aan omdat mensen is nou van op de hoogte de logens en deceptiveness hoe ze aan geld verdienen. En dat een man that is a bank person, a financial person that work in a bank financial institution, probeer data en informatie te falsify om deze mensen geld te krijgen. En de deceptiveness komt uit in de eerste week omdat de hermit komt licht verschijnt. On deze man dat is in service in a bank financial institution. Mensen beginnen nou om te zien hoe deze man samen met de visgrave of scorpion probeert
some sort of a valsheid in order voor geld voor een visgraaf of scorpion bij te komen door zwarte magie te verbruiken. En dit is wat ik zeg, dames en heren. Zwarte magie komt op in al soorten verschillende vormen. En whoever deze visgraaf of scorpion person is, blijf weg van deze person. Dus deze person gebruikt zwarte magie om geld te verdienen en de mannen onder controle te krijgen, is een zeer slechte meisje. Deze meisje is van Afrika maar deze person wordt echt nijdig, weet je. Hier is een zeer slechte person. Het komt van een slechte staat. En zeer deceptief. Blijf uit de weg van deze person. Het is een visgraaf of scorpionetje person. Deceptief komt uit waar mensen is nou van op de hoogte. Dat iemand dat is in de rechten of zo. Iemand die in high profession lies in deceptiveness. Ik zie dat mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje van deze person. Dat is indirect en how deze person heeft creëerd heel veel deceptiveness bij valse data en informatie bij te komen, oké? En in de service, op je werkplaats of in dienst en service, je gaat even recognize how een man, je grootste vijand, hoe hij heel veel geld kunnen proberen om weg te krijgen, maar het touwe moment komt op. Sommige van jullie hebben issue met een ramli of boodschap person. Deze person was je grootste vijand en enemy. Een end is hier voor deze person. En ik zie verdriet. Verdriet is hier voor deze person. Een eind is hier. Verdriet is hier voor deze person. De mensen nou recognize the logens and deceptiveness of a young ram, Leo of boodschap person. And how deze person verdient. And how deze person come by. A tower moment is here. The energy van de koffer and death is here. Voor een ram, Leo of boodschap person. Mensen is nou van op de hoogte. Dan ik zie dat is zoiets als iemand in de rechter zitten en onderzoek om te bekijken de logens en deceptiveness van een Pisces Cancer of een Scorpion person. Nou, deze Pisces Cancer Scorpion woman heeft gelogen en is je grootste vijand, dames en heren. This is een manager. Een manager, het komt op als je manager of je supervisor. De logens en deceptiveness. Deze visgraaf of scorpion vrouw heeft heel veel geld verdiend. De logens en deceptiveness van deze person is nou boven water gekomen. En how deze person gebruikt ze macht in een verkeerde manier om even mensen op te lichten en haar positie. Whatever ze doet, ze gebruikt haar positie in een foute manier. En mensen is nou van op de hoogte en hebben haar gepakt daaraan. Oké? Dus dit is zeer goed. Dus je hebt mee te maken, heel veel van jullie hebben mee te maken met een man dat is je grootste vijand. Oké? Ik had het goed net. Een man dat is je grootste vijand, oké? Heel veel van jullie hebben mee te maken met de man, dat is je grootste vijand. En deze man probeert even heel veel geld te nemen onder valse benodigdheid. En mensen is nou van op de grootste. Dus jullie, je weet ook wat er speelt en wat komt hierop. Dus wees voorzichtig, omdat whoever deze man is een criminal. Okay? En deze man werkt in some sort of a service dienst en probeert jou op te lichten heel veel geld. Dus we gaan even kijken in de eerste weken. Eerste week, tweede weken. Eerste week, informatie komt uit over heel veel geld. Heel veel geld. En mensen beginnen, is zoiets als een grote corporation institution, begin nou om te bekijken aan een stiermaak of steenbok jonge man en een ram, Leo en boodschap vrouw, hoe ze proberen geld, heel veel geld op te lichten.
heel veel geld op te lichten. En mensen is nou van op de hoogte dat deze twee personen samen proberen even weg te gaan en heel veel geld oplicht in de eerste en tweede weken. Mensen nou recognizen dat een stier, maak of steenbok man en een Pisces, Cancer, Scorpion woman is echt mentally unstable. En hoe ze alles en wat willen doen door zwarte magie. Dat is zoiets als de mensen komen achter dat een jong visschrijf of Scorpion person use zwarte magie of vraag de dienst en service van een stier, maak of steenbok man zwarte magie te gaan doen om te bij heel veel geld bij te krijgen. Oké, dus het is zoiets als degene in een bank financial institution of degene is de maker van de zwarte magie. En dat is al deze jong visschrijf of Scorpion verdient haar geld door de gebruik van zwarte magie en mensen onder controle te gebruiken met zwarte magie. En mensen gaat even really zien how sick, echt ziek deze jonge dame is, oké? En het is een jonge buitenlandse dame. En deze jonge buitenlandse dame, visschrijf of Scorpion, een zeer sick person. Ze komt vanaf een slechte zaak. Nee, deze person moet je niet in je buurt hebben of geen connectie hebben met deze person. En deze person is zeer mentally niet goed in staat. Ja? Ze denkt alleen over zwarte magie te gebruiken om te krijgen wat ze wil. Maar ik zie dat sommige van jullie Waterman mensen zeggen, zwarte magie of geen zwarte magie. Nee, je krijgt het geld niet, het is niet van jou. Het maakt niet wat je doet. Nee, je gaat even oppakken voor wat je hebt gedaan. Oké? In de tweede week gaat in de derde week. Ik zie een eind komen. De energie van de zon en de ster, succes. Je wordt succesvol overkomen. En Ram, Leo of Boltschotter person, samen met de visschrijf of Scorpion en je woman. Deze twee person zijn op de workvloer voor sommige van jullie. Deze twee person kan je schoonmoeder, je schoondochter. Deze twee person kan je moeder, je zus. Een eind komt voor deze person. Je wordt succesvol over deze person. En een eind komt van deze person omdat mensen recognizen wat deze person, hoe deze person probeert heel veel geld te verdienen aan de valste benodigdheid. Mensen recognize how deze twee person wil heel veel geld kan stelen. En ze wordt gepakt. Oké, whatever ze heeft gedaan, ze wordt gepakt. En nou, ik zie de tweede week in de derde week. Deze twee person is nou bang. Oké, dat is een visschrijf of Scorpion woman. Dat woman is 50 jaar en ouder. De jonge dame is een Romilly of Boltschotter person. Ze is in de reverse, omdat de energie van de zon, je wordt succesvol over deze person. Je hebt achtergekomen hoe deze person probeert geld te verdienen aan de valste benodigdheid. Oké. Wow. What a month, what a month, what a month. Dan de derde week in de vierde week. Derde week in de vierde week. Sommige van jullie gaat even achterkomen je grootste vijand. En dat is een manager, een supervisor, een old manager, old supervisor. Visschrijf of Scorpion vrouw. Je wordt succesvol over deze vrouw uitgekomen. Deze vrouw moet je heel veel geld gaan betalen voor some soort of oneerlijk spelletje. Mensen nou hebben achtergekomen wat deze Visschrijf of Scorpion vrouw is gedaan met haar advocaten en de logens en deceptiveness. En ze is nou gepakt omdat de mensen en de rechter hebben gezien de horrible deceptive spel from a Waterman Mei vrouw en haar advocaat en hoe ze creëren valsheid en deceptiveness met data en documentatie. En ze is nou gepakt, oké? Dus dat is goed zo. En het is voor sommige van jullie je boss of supervisor of ex-boss. Dat is wie degene is. Now, het is een zeer deceptive spelletje. In de eerste week, je hebt de energie van
de hermit. En de energie van de hermit, exact tegen mensen, is altijd licht wordt verschijnt. De eerste week is over licht wordt verschijnt aan een man dat probeert iets fout te doen. Deze man is een stier, maak of steenbokman. En een viskreef of scorpion. Misschien zijn ze partner of misschien zijn ze partner in crime. Omdat ze die twee proberen geld op te lichten. En licht is verschijnt en ze wordt gepakt voor wat ze heeft gedaan. Oké, dan licht is ook verschijnt aan een Waterman Mei Ram, Leo of boodschapperperson. Licht is ook verschijnen aan deze Ram, Leo of boodschapperperson. Dat ze heeft gelogen om geld bij te komen. Het is een criminal netwerk van mensen en het heeft mee te maken met een jong stiermaker of steenbokman, een jong Ram, Leo of boodschapperperson. En de logen samen met een viskreef of scorpion, hoe ze oplikt heel veel mensen. Alles is nou boven water gekomen. Mensen krijgen informatie en hebben gepakt deze 3 mensen voor wat ze heeft gedaan. Oké? Dus is 3 mensen. En die zijn allemaal tussen de leeftijd van 19 en 50. Een jong stiermaker of steenbokman, een jong viskreef of scorpion woman en een jong Ram, Leo of boodschapperperson. Oké, we gaan even kijken de tweede week. En de tweede week heeft mee te maken met de zon. En de zon heeft mee te maken met je wordt succesvol over een stiermaker of steenbokman dat het collaborate with zijn moeder of met een viskreef of scorpion op de workvloer of in een zakelijke relatie. Je wordt succesvol over die 2. De 2 probeert some sort of documentatie en erbij te komen. En je hebt daar keihard gestopt en plaats een stop daarop. De vrouw en deze jonge man is some sort of a criminal. And die have some sort of a criminal network. Je wordt succesvol. Vanwege dat deze jong stiermaker of steenbok man. En deze vrouw, misschien is dat heel criminal network, family criminal network. En je wordt ook succesvol over een Ram, Leo of boodschapperperson dat wil heel veel geld kan verdienen en krijgen over valsheid. En mensen recognize dat een viskreef of scorpion wil best wel geld gaan sturen naar een jong Ram, Leo of boodschapperperson en ze wordt gepakt. En jullie Waterman mensen wordt succesvol dat je hebt deze 2 mensen gepakt. Het was heel veel geld dat ze wil even in een ander land gaan sturen naar deze person. Deze person is een Ram, Leo of boodschapperperson en ze wordt gepakt omdat ze hebben de geld gestolen vanuit Nederland en wil naar een ander land gaan sturen aan een Ram, Leo of boodschapperperson. En het is zoiets als mensen in de macht, omdat wanneer dit komt uit, is dat een onderzoek is aan het plaatsen. Oké, dit is een situatie waar dit is nog een energie van onderzoek, waar mensen komen achter wat mensen was aan het doen. En het wordt gestopt. Ze hebben het keihard gestopt. Oké, keihard. Mensen hebben het keihard gestopt. Omdat het komt tot licht. De bedrag dat wordt gestuurd. En mensen hebben het gestopt en zeggen nee, ga niet door. Hoe komt deze jong viskreef of scorpion aan deze zoveel geld om even het buitenland te gaan sturen? En ze hebben een blok daarop gezeten. Okay? In de derde week, en nog een goede week voor jullie Waterman mensen. De energie van de ster en je wordt succesvol overkomen. Ram, Leo of boodschapperperson samen met deze 2 dames hebben jullie teken gespeeld. Misschien is je zus, je kennis, je vrienden, family member. Jullie worden succesvol over een Ram, Leo boodschapper dame samen met een viskreef of scorpionnetje. Deze 2
hebben sommigen van jullie opgelicht of onder mensen opgelicht heel veel geld. En ze wordt kapot. In de derde week worden jullie ook succesvol daarover. Mensen is over de logens en deceptiveness. Hoe deze mensen hebben zoveel geld bijgekomen en wil proberen geld even te sturen. En ik zie dat een stop was geplaatst daarop. Dan mensen is nou van op de hoogte de zeer deceptive play from a fish, grave of scorpion vrouw. Mensen nou recognize heel veel dadelijkheid komt over de oneerlijk spelletje of deze vrouw. Deze vrouw is een Waterman Mei of tweeling. En how deceptive deze person is. En je wordt succesvol over deze person gekomen omdat mensen recognize de oneerlijk spelletje van deze vrouw. Dan zien wij die energie van de Hierophant. De Hierophant. En de energie van de Hierophant is dat sommige van jullie hebben een manager. En deze manager is een fish, grave of scorpionager. Misschien is een old manager of je bekende manager. Moet je heel veel geld even gaan betalen voor de logens en deceptiveness. En hoe deze person probeert je reputation te beschaden. En ik zie dat mensen in de macht gaat even stevig staan op deze person. Dat ze de geld even direct aan jou even gaan overmaken. Vanwege doordat mensen in de macht recognize dat ze proberen some soort van oneerlijk spelletje te spelen. En ze gaat haar echt pak voor wat ze heeft gedaan. En laat ze even heel veel geld aan jullie even gaan uitbetalen. En mensen in de macht komen achter de logens en deceptiveness van a fish, grave of scorpion. Ze komen achter hoeveel geld deze person heeft over de toonbank om even haar geheim te houden. En mensen recognize de oneerlijk spelletje van deze person. Oké. Heel veel oneerlijk spelletje. Mensen in de macht ging even uitzoeken wie deze person is. En de oneerlijke spelletje van deze person samen met een groep van jonge mensen en hoe ze proberen te creëren some sort of situatie omdat ze wil iemand niet betalen. En ze zijn allemaal gepakt omdat de bank financial institution recognize en hebben de geld even geblokkeerd. Mensen gaat even recognize dat een crave person. Je moet deze crave dame uit je weg even wegzetten, omdat deze crave dame gebruiken. Het is een buitenlandse meisje en ze gebruiken witchcraft, voodoo, whatever, zwarte magie. Ze gebruikt zwarte magie. Is een fish, grave of scorpionage person. En ze is tussen de leeftijd van 19 en 50. En ze gebruikt zwarte magie om te verdienen heel veel geld. En ze werkt met een criminal steermaker of steenbokman. En is drie mensen, dezelfde leeftijd, 19 tot 50. Een fish, grave of scorpion, een steermaker of steenbok man en een dame, dat is een fish, grave, dat is een ram, leeuw of boodschatter. En ze verdienen geld uit aan de volste benodigdheid. En mensen nou recognize dat deze crave hebben heel veel geld opgelegd door valse documentatie verbruik. That sounds like, je weet wie ik wil zeggen. Maar je mag niet discrimineren, maar ik weet precies waar deze person is geboren. Deze person heeft documentatie gefalsificeerd en dat is hoe deze person komt best wel aan geld. En mijn ding is dat, hoe kan dat? Maar ik ga daar niet in, maar vraag jezelf, hoe kan dat? Het gebeurt vaker in Nederland zonder dat het is in de nieuws gekomen. En ik vind dat deze dingen moeten op televisie komen. Dat mensen worden gepakt voor ze daden. Omdat hoe kan deze person zo even zwarte magie en witchcraft. Het werkt, dames en heren. Maar voor deze person
Het gaat niet meer lukken vanwege door mensen is achter gekomen hoe deze jonge person heb zoveel geld verdient. Het is niet bij de tralies, het is door zwarte magie en negative energy te verbruiken om bij heel veel geld te komen. En dat sommige van jullie doet een onderzoek en het is een fish, scrape of scorpion person. En ze gebruiken, ze werken samen met 3 mensen en that's how ze verdienen. Ik hou van jullie. Ik moet weg. Namaste.